Van al dit plak, hier bij het gemaal de Heining, aan de Igge van de Waardzee, wil ik je hem allereerst en allerhartelijkst uit naam van het gemeentebestuur van Noord-Eerst-Friesland en mijn gezin Jim een lokkig en zoen 2021 toewensen. 2020 wie een bijzonder jaar. Het corona-jaar. En Jim zullen er grif persoonlijk het nodige van mij maken hebben. Het wie een saai jaar. En de meeste feesten, evenementen, wedstrijden en merken moesten oergingen. Het wie een vervelend jaar. Maar nieuwe regels dat je je houden moesten. Thuis, maar ik op het werk en in de winkel. Moeilijkkapjes, jermtakbegroetingen en oordelmeter-economie. Het wie een bedriegend hier. Corona smiert een skaat door uw lippen. Maar ziekte, vaak in je eigen vermidden en maar een lietsbietje hoop. Pas aan het eind van het vorige jaar was duidelijk dat er een vaccin mogelijk het komende jaar uitkomst bieden kan. En toch bedarren wij machinaal mid december weer in een tweede lockdown. En de feestdagen had daarom hier los west dan dat Jo en ik wend wienen. Laten we hopen dat 2021 een nieuw begin wordt en geen 2020 op herhaling. Van jou, mij en uw gemeente wordt 2021 een wichtig jaar. Na de geervoeging van de jerdere gemeenten staat er nou een stevige, robuuste gemeente. Een gemeente dat je wat van verwacht je mooie. In ambities, in tjenstverlening en in zorg voor de mooie mensen. Een gemeente met krieg en ambitie. Die kwaliteit levert en die net verder van je afstiert, maar krijgt nog meer en beter jonken jou. Uw gemeentebestuur had het aanroende hier wichtige besluiten genomen. Over onderwijshuisvesting, het beheer van sportaccommodaties en de verkoop van gemeentelijke gebouwen. En we zijn een ruimbouwige gemeente worden. En met een nieuw wenbeleid dat op prima stiert om de kansen die er nou binnen op de wenningmarkt maar fase pakken te kennen. En er luidt na 15 jaar discussie een breed droegen plan voor de aanpak van het Harddraverspark en het Tolhuispark in Dokkum. En er stiert nou een sterke en zelfbewuste gemeente. Van een zelfbewuste gemeenschap van mensen die een beschierende rol spelen wil in deze regio tussen Ljouwert, Drachten en Grens. Dokkum als regiostad had een veel meer als een beers. Maar zijn onderwijsinstellingen, zijn winkels en restaurants en zijn ondernemers. In Kalm broest het van de ideeën, culturele initiatieven en ondernemerschap. En uw dorpen liggen uitnodigend in een prachtig groen, room en iepen geer. Dat zoals aanspreekt had de oude simmer wel blikken dienen. Doet een protte toeristen uw regio bezocht hebben en positief verrast worden door de natuur, de mensen en de cultuurhistorie. Dat biedt kansen voor uw gemeente en uw regio. En die moeten wij pakken en verzilveren. Om dat goed aan te kennen, zullen wij effectief geerwerkje maken met al uw partners. Maar de provincie en het wetenschap, maar ik met uw ANO-partners. Als het gaat om het werk onder zeedik tussen Lauwersmar en Koelhol, als het gaat om het realiseren van even verderop Halvert on Zee. En als de minister dan toch besluit tot gaswinning, willen wij dat de 80 miljoen als compensatie goed in de regio Delft vallen. Maar vanzelfs willen wij ik geerwerkje met alle inwoners en ondernemers in uw gemeente. Als het gaat om het behoud van leverens en verschennings, om het jaar van perspectief aan uw jongeren en het behoud van werkgelegenheid en het versterken van de regionale economie. En ik verwacht je dat uw regionale versnellingsagenda komend hier een echte slinger aan zal. En ik geerwerkje met benamelijk de verenings, dwarsbelangen en sportclubs. Want wij moeten beleid harmoniseren en uitvieren. En dat slaagt het alleen nog maar als Els een serieus meenemen viel. En ik zag dat nou ik al begeleid in de ontwikkeling van de nieuwsnemende parken in Dokkum. Wij zullen, likewels als gemeente en als politiek, keuzes maken het komende jaar. Hurde keuzes. Keuzes die misschien zeer dwaas zullen. Want de rekken
voor de miljarden coronajilden zal betalen worden moeten. En dat zal de financiële ruimte voor de gemeenten verder behouden. En dan zitten wij nog mooi ons gemeentelijk kapitaalgoed. En dat is het onderhoud op lange termijn van ons dieken, riolerings, bregen, oevers en kaden. En het aanroeren hier hebben wij nog vrij eenvoudig ons begrutting op water kregen. Maar komend hier zal dat net zo eenvoudig wezen, ben ik bang. Er zal keuzes maken worden moeten. En kiezen betekent ook verliezen. Maar dat kiezen zal via een open en transparant proces moeten. Maar inbreng van onderop en wat in uw gemeenteraad als vertegenwoordiger van jou uiteindelijk het laatste woord had. Maar we zullen als gemeente altijd keuzes maken vanuit het algemeen belang. Het belang van alle inwoners van deze gemeente. En de communicatie moet vanzelf zo optimaal als mogelijk wezen. Maar een goede communicatie is net één en hetzelfde als elsenien zijn simma. Want dat ken het. Het takkenmier steen uw wethouders, rietsleden en ambtenaren en ik zelfs weer heel tijd tjenst. Omdat wij misschien allen voor ons al jaren de goede dingen doen willen. Omdat wij geerwerkje willen om misschien allen in deze gemeente verder te komen. Dat geerwerkje zit dus soms in het bloed. Zonder die geerwerking hieren wij hier geen droge voeten houden. En dus voorhanden begrepen dat al heel goed en begonnen zijn toers die lien met het bedikjen van het land. Om haar vee, eigendom en leven te beschermen. En zocht nou eens hoe 1000 jaar later dit land er hierheen leidt. En wij terugbouwen op haar wijze besluiten. Een wijs besluit zocht anders 4 vooruit. Dit gemaal, de heining, is een nieuw haatstuk in u al eeuwen door in de geerwerken om ons de zee te beschermen. Op 6 januari mocht ik aantreden verliezen hier als je nieuwe burgemeester. En ik moet zeggen dat ik het OSA naar mijn zin heb. Dit ambt en deze gemeente passen mij als een jas. Mijn vrouw en 4 beren hebben wij ons in Dokkum vestigen. En wij willen Els dankzeggen die dus zo hartelijk ontvangen hebben en dus echt thuisvieren diend hebben. En vanzelfs wie ik minder mooie zaken van mij als burgemeester. Liek als de bezitters die ik bracht aan mensen die iets heel slims mee maken hebben. Soms het allerslimste dat een ouder barken. En als je met dat grote leed confronteren wordt, dan besef je dat, ondanks de les die we misschien allen van de corona gehad hebben, dat zolang als wij een oorlog hebben, er ons nog niet echt verlenen is. En dit is daarom hopen en verwacht je dat 2021 ik het hier wordt dat de luchten weer baan gaan. Dat de slingers weer ophangen worden kennen in uw dorpen en stad, in uw stritten en wieken en het leven zijn vertrouwde kleur weer omkrijgen kan. Dat wens ik jou en uw naasten voor het komende jaar van harte.